We gaan beginnen. We gaan echt beginnen. De regie zegt dat de band loopt. Dat betekent dat alles klaar is. Heeft iedereen nog een beetje zin in? Wacht even. Want we moeten toch even zeggen voor iedereen wat we eigenlijk gaan doen vanavond. We gaan vanavond in dit knoevelement gaan we de winnaars van onze provinciale concoursen, KVL, TVK, met dit jaar een extra winnaar uit het VKVB, als ik het goed zeg. Ja, correct. We hebben het LVK, we hebben de buitenkampioenen, we hebben het LKZH. Dat zijn de lui die we vanavond gaan knoevelen, gaan eren, omdat ze de winnaar zijn geworden van LKZH 2023 en de rest allemaal in 2024. Dat is wat we vanavond gedaan. We vragen daar uw gepaste aandacht voor. En dan gaan we nu door, Huub, want de vraag is, ja, onze gastheer. Ja, de gouverneur, zijn wij compleet? Kunnen wij starten? Duimpje omhoog? Zijn we verdig? Nee. Oh, hij zegt nee. Maar de blauwe shoot komt er zo aan, dus die tafel werd gevuld. Mister van der Gert. Ik heb nog een eregast uitgenodigd, maar die is er nog niet. Een eregast? Een eregast. Oh. We hebben een nieuwe gouverneur, maken van alles met. Vorig jaar een leedje en dit jaar heeft hij zich laten invallen en een eregast. Heuren vernoemen. Een eregast. Even bellen misschien? Ja, bellen? Even buiten de zaal, een beetje rustig. Ja, dat is wel handig, ja. Sorry voor de vertraging. Drinkgechtreinen is van de provinciekast. Het is altijd lekker om dat aan een extra te drinken. Ik zie hem dat er al in de telefoon gaat pakken. Maar Huub, kennen we dat nu, want er gebeurt nu boete, kennen we dat nog volgen? Ik denk dat we met de camera's de regie kunnen wel even, denk ik, schakelen, toch? Hallo, dit is de voicemail van... Nee, ik ga hem wel halen. Go! Hé, dat is toch Emiel? Wat is er nu alweer, Emiel? Hey Emiel, met Emiel. Ik ben mijn special guest kwijt. Enig idee waar die uithangt? Ja, Emiel, dat weet ik toch ook niet al. Laat maar. Hey Emiel! Weet jij waar mijn special guest uithangt? Ja, ik zou even denken, ik zou gewoon eens een Venlo kijken, toch? Venlo? Daar haal ik toch nooit? Ja, wacht, dat heb ik misschien wel even. Ik heb hem, ik heb die dat even door. Bel Deborah. Dag! Hey Emiel. Hey, ik heb gruwelijke haast. Ik zit nog in Maastricht, maar ik moet zo snel mogelijk naar Venlo. Heb jij nog suggesties? Het is druk en... Maak je geen zorgen, Emiel. Kom gewoon naar Maastricht-Aken Airport. Ik ga er nog gaan staan. Ah, schitterend. Oh, het is goed. Tot zo. Hou je vast, Emiel. Daar gaan we. Peppy, hoe kom je aan een helikopter? Het is binnen een helikopter. Dan vlieg ik met naar Spanje naar beneden. De nacht is nog zo lang, kom in die nerven. Verzin er, Emiel. Je zet ik even af. Super bedankt, Peppy. Je bent een kanjer. Ja, met Emiel. Hey, ik sta aan Venlo. Waar ben je? Maar Emiel, ik ben er lang heen. Wat? Nee. En volgens mij, als je er allemaal omdraait, dan hoop ik... Ja, kijk eens. Oké. Waar is de man, de neven Lex Uiting loopt? En als we Lex Uiting binnen hebben, ik wil niet zeggen over alles binnen, maar dan kunnen we eigenlijk doorgaan hoeveel we gekomen zijn. Huub, want wij staan boete te wachten. Ja, de blauwe shoot. Klopt een gouvernement. Dus ik zou zeggen, ga staan. Geef ze een groot applaus. Daar komen ze aan, de blauwe shoot. De 768e binnenkomst van de Blauw Shoot.
vergeven het woord aan de molenmaker van de Blauwe Zuid, Mark Baju. God rustig zitten, hij zal toch wel de tijd nemen. Het woord is aan de molenmaker. Dankjewel, dankjewel. Ik zie dat je al het geld aan de Lex op doet gegeven, want die steekt nog geen rullige doen meer. Ja, de enige die echt heel lachen, dit is Lex zelf. Ja, lief Louis, goedenavond allemaal. Schön dat we hier mogen zien. Schön om al die bekende gezichten weer te zien. Van al die mooie verenigingen. Die nieuwe gedeputeerden en uiteraard onze gewaardeerde gouverneur. En ook een speciale gast, ja, maar dat zit er al. Hoppakee, hartstikke goed. Maar even terug naar onze gouverneur. Afgelopen jaar kreeg hier van onze burgemeester het helend leesplankje. En ik kom het heel even controleren. Ik geloof niet dat ik veel meer hoef te zeggen nog. Hè. Maar wat zijn 4 gruwtjes dat leesplankje er uiteindelijk voor gezorgd had dat hier als nieuw provinciebestuur besloten hebt om extra geld te investeren, dik 1 miljoen extra, om het Limburgs weer goed op de kaart te zetten en te behouden. Maar wanneer ik nu even mag vragen, pak nu toch even door. Dat onze prachtige taal, niet alleen voor ons kinderen, maar ook voor hun kinderen, bewaard blijft. Want, wanneer ik dat nu even zie, wanneer we in Friesland kijken, die mensen zijn ook groeid op hun taal. En wat doen ze door? Dan geven ze maar liefst 77 euro uit om hun eigen streektaal te bewaren. En wat doen 4 hier? Zeggen ze dat de zeebezuinig zijn? Nee, 4 krijgen het voor elkaar om voor jekere Limburger 10 cent te spenderen. Mijn lieve gouverneur, zou ik toch mogen vragen om toch meer aandacht aan te besteden. Ik weet niet of je de gezet gelezen hebt afgelopen zaterdag. Ja, wat erin geschreven sting. Het Limburgs is nog helemaal dominant. Binnen de helft van de huishoudens in de provincie wordt het Limburgs gesproken. Dat komt in geen enkele regio vuur dat men dat zoveel deed, ook niet in Friesland. En dat is schön, dat is om een gruutje op te zien. Maar wanneer we dan weer kijken, dan zien we dat tussen 18 en 34 minder dan de helft als mooie taal machtig is. En daar moet we het aan doen. En hier zouden we niet voor niks route van de Limburgse vastlovend zien, maar we dan niet hier met klemmen een oproep en echt zouden doen om toch even te kijken of we dit jaar het net voor elkaar kunnen krijgen om op zijn minst 11 euro per Limburger te besteden aan de schoene taal. Ja, dan wordt dat druk u verlaagd. Volgens mij zit dat gebeiteld, jongens. Laat voor daar vooral proosten. Kijk eens, goed zo. Dat is durgpakken, zo gaat dat. Wanneer ik nou datzelfde artikel kijk, dan wordt ook gesproken over het feit dat de Limburgse cultuur niet zou bestaan. Wat een kwatsch. We bezint dat misschien niet duizenden jaren oud met de cultuur zoals dat benoemd wordt daarin. Maar ik denk dat we wel degelijk mogen spreken dat de Limburgse cultuur springlevend is en dat we dat moeten bewaren. Toch? Maar wat men er wel in zei, is dat men ziet dat het een steeds grotere vernederlandsing wordt van de Limburgse cultuur. En misschien wel een veramerikanisering van het Limburgs. Ja, maar wanneer ik nog toe het goed kijk, hier in dat Maastricht, dan denk ik niet dat van veramerikanisering sprake is, maar van verbrabantisering. De burgemeester van Maastricht en onze gouverneur laat die nu toevallig uit datzelfde Brabantse dappere kleine dorpje komen, genaamd Boxmeer. En wanneer ik dan weer kijk en ik zie wat er met ons Limburgse buitenredners gebeurt, dat die steeds meer verdrongen worden door Brabantse tonpraters. Dan begin ik me toch langzaam af te vragen of die spreidingswet die laatst is aangenomen misschien toch niet op het Anges betrekking had.
En ik weet dat hier het niet zit, maar ik ga het toch zeggen. Met de bovenste beste gouverneur zou ik mogen vragen, omdat wat je voor elkaar gekregen hebt, middels Limburgse vlaaien, dat je dat ook met onze spraak en onze cultuur zou willen doen. Maar ik ben hier natuurlijk niet alleen gekomen om de les te lezen. We kennen elkaar goed, in ieder geval, want we zijn er nog helemaal gruwtje op dat we echt ooit onze burgemeester hebben mogen nemen. En daarom hebben we ook het meegenomen. Niet alleen van onszelf, maar ook van onze eigen burgemeester. Zou ik mogen vragen om eens even bij onze kapitein te komen? Onze burgemeester maakt zich een beetje zorg. Ja, en meent dat je er niks te doen hebt. En meent dat er gaat maar doen aan, zeg maar, fysieke training en hersentraining. Hij had daarom iedere dag een opdracht voor ook. En wel, om iedere dag een velke papier weg te trekken uit de scheurkalender met allerlei prachtige historische feiten, culturele feiten, leuke dingen. Natuurlijk zit ons Leefblauw Schuut er ook in. Zodat je er niet verveelt op je kantoor en dat je iedere dag gaat te doen hebt. Het begint op 1 december. Nou, we schrijven vandaag 4 februari, dus je hebt morgen het ganse programma vol. Dan kun je de ganse dag scheuren totdat je op de 6 is aangekomen. Goed, Henk, van onze kapitein, van onze burgemeester. Nee, blijf gerust, nog even staan, voor we nog geen dingen vurig. Nou, iets voor dat beurtje bij, jongens. Ja. Nou, laat ik zo zeggen. Ik zei het graag al, we zijn er gruwelijk op dat hier onze burgemeester zit geweest. En we willen dat eigenlijk nog altijd wel, nou, dat de lui dat ook weten en dat we dat kunnen uitstralen. Daarom hebben we een beurtje bij ons gekregen, hoe dat we zeggen. Oké, hij is geboren in Boxmeer, maar hij is eigenlijk richtig hele. En dan hebben we nog één ding, leeflu, en dat is ons eigen schutencadeau. Dat is daar waar we hier elk jaar toch wel bijzonder gruwig op zijn. Want dit is het cadeau wat ook dit jaar weer traditioneel gemaakt is door het vriend van SGL. Stichting Gehandicapten Zorg Limburg. Dat is prachtig dat die elk jaar voor ons toch maar weer garant willen staan voor zo'n uniek cadeau. Niet alleen uniek omdat het door unieke lui gemaakt wordt, maar ook omdat elk cadeau handwerk is en daarmee uniek in deze zin. Er is geen zelfde van. Nou, wat zien voor even euro's? Kunt je die zoute rijen herinneren? Die klumpjes van de Haribo. Nou, dat is hoe dat dit versteekt. En waarom dan die klumpjes? Nou, we weten het allemaal. We zijn hier het stadsprinsen en prinsen hier aanwezig. En dat is de klumpjes, de snuits, die we uitwerpen met de vastelovend. Maar als we dan toch eens beter naar die beeldjes gaan kijken, dan zien we daar achterin volgens, begin aan deze kant, de prins, de schuteman, een kloon, een prinses en een nar. En die hebben geen gezichten. Want met deze vastelovend is niemand belangrijker. We zijn allemaal gelijk. Ze zijn mooi verankerd in elkaar. En dat vinden 4 schutermannen natuurlijk geweldig. Samenhorigheid, dat zijn 4 oog. Maar dan even verkennen een alternatief heilig volkslied. Een officieus heilig volkslied. De Schonkelwalzer van Wiel Kniepa. En wanneer ik dat daar ook terug in kan zien, en wat er Kniepa immer zong, oud of jong, krank of gezonk, jekerijn deed met. Laat van Gods hemelsnaam hopen dat we dat met die 5 schöne vastelovensdagen samen kunnen vieren, maar ook die 361 dagen dit jaar, ook dat niemand aan de kantlijn blijft staan. Van onze kapitein, vuur het schutencadeau. Lieren, kanserig, lieren, kanserig, lieren, wat deze haar. Liksen op en de man op de rij, dan liet ze het schoenen af. En dan liet het met, en hoe is met, de zins en schoenkels met. Om schoenkel en zich, de grik,
Leef lu, dat wordt het voor ons. We wensen jullie een schoenen vastelovend. Maar ik ga natuurlijk niet weg ohne het uitspreken van ons lijfspreuk het ad Nargonium op Noord-Nederland. Geraad? Ik dank u. Vastelovend. Ja, dan is het toch echt begos als de blauwe shoot is geweest. Ze nemen plaats. Ik zou tegen de rest van de zaal gaan zeggen, hangt er ook goed voor zitten. Want we dachten natuurlijk, we hebben het gehad vorig jaar met het liedje van Emiel en Emielekes. Maar hij is nog niet klaar voor vandaag. Dus een groot applaus. Want hij staat klaar. In Brabant zeggen ze een ton. In Limburg zijn we er trots op dat het een buut is. Gouverneur, het woord is aan u. Vastelovend, ja. Beetje meer, ja. Vastelovend, beste mensen allemaal. Alaf! Wat een geweldige avond. En geweldig dat u er allemaal bent. En hoe geweldig is het om vanaf deze plek, in deze bijzondere zaal, al deze carnavaleskische hoogheden te mogen aanschouwen. Winnaars, jubilarissen, vastenavond, hoogwaardigheidsbekleders, verenigingen en organisatoren van alle kampioenschappen, de Blauwshoot. Welkom allemaal hier in het Knoevelement. Een moment dat altijd ontzettend hoog op mijn agenda staat. Naast de statenvergaderingen, collegeoverleg, kabinetsvergaderingen, teamoverleg, werkbezoeken, Haagse overleggen, veiligheidsregio, benoemen van de burgemeesters, regio, deals, banketten, ontvangsten, recepties, personeelsfeesten, provincieborrels. Toch echt een van mijn favorieten. En voor de schrijvende pers, wees gerust. Ik heb geleerd van het knoevelement van vorig jaar. U schreef over mijn nog te ontwikkelen performance en mijn gevoel voor humor. Terwijl ik toch altijd smakelijk moet lachen als ik de Limburger lees. Maar ik ben u zeer erkentelijk voor al uw op- en aanmerkingen, al uw tips. En ik kan u beloven dat ik 25% beter zal zijn dan vorig jaar. Ik heb mijn speech namelijk met een kwart ingekort. Maar terug naar de bedoeling, zoals u in het filmpje zag. We hebben vanavond een eregast. Dames en heren, Lex Uiting. Beste Lex, we zijn natuurlijk ontzettend blij dat je er bent. Maar de eerlijkheid gebiedt me wel te zeggen dat je niet de eerste was op de lijst. Maar eerlijk gezegd, eigenlijk was je nummer 23. Maar goed, je stond wel op de lijst. Dat kan niet iedereen zeggen. Hè? Ja. Nee, ik had eerst Dennis Wiersma gevraagd, die minister van Onderwijs. Dan had ik nog een appeltje mee te schillen in verband met de CITO-toets midden in vastenavondtijd. En wat denk je? Hij was ineens geen minister meer. Ineens weg. Nou, toen heb ik Wopke Hoekstra maar gevraagd. Die was ook gelijk weg. Die schrok zo van de uitnodiging dat hij direct groen uitsloeg. Maar dat kwam hem natuurlijk wel goed van pas in Europa. Ja, die duurde even. Ja. Nou, toen belde ik staatssecretaris Uslu van Cultuur. En wat denk je? Direct gevlogen. Ja, ik begon me toen wel een beetje zorgen te maken. Ik denk, zorg. Ik bel Ernst Kuipers.
Ja, die wilde niet. Hij voelde wat weinig ruimte. Ik zeg, man, dat ben jij niet, dat is André Kuipers van ruimte. Maar ja, hij was al weg. Ja, Mark Rutte, die had opnames voor het programma Ik Vertrek. Het ziet er trouwens uit dat Mark dat in 2 seizoenen gaat opnemen. Nou, Sigrid was inmiddels ook weg. Thierry is de weg kwijt. Ik heb nog gebeld met Alexander Pechtold, maar die moest zijn rijbewijs verlengen. Ik omzichtig Pieter bellen, maar die had een sleuteloverdracht elders. Chantal Jansen durfde ik niet te bellen. Die blijft meteen slapen. Ja, en mijn echtgenote is iets te stapel op Huub. Nou, toen heb ik Beppie gebeld. Ja, die zit in een helikopter naar Spanje. En Frans Steunis zit in Oostenrijk. En een vriend van de zoon van een van onze bodes, die zou het wel leuk gevonden hebben als gast. Maar die moest stage lopen in het ziekenhuis. Ja. En uiteindelijk zijn we bij jou terechtgekomen. Ja. Maar we zijn zo blij dat je er bent, hè. Bekend als liedjeschrijver, ambassadeur van de Limburgse taal en de vastenavond, BHV'er. Nee, niet voor de pleisters. BHV, bekende, hooglustige Venlonaar. En natuurlijk presentator bij RTL Boulevard, bij RTL 4. Na alle actualiteit over grensoverschrijdend gedrag kun je beter ook daar zitten dan bij de NPO. Ja. Ja. Overigens, een van mijn illustere voorgangers die zei ooit: Limburg is de provincie met de meeste grenzen, dus loop ik de meeste risico op grensoverschrijdend gedrag. Ja. Maar, waarde mede-Limburgers, laten we vastenavond gebruiken om niet grensoverschrijdend, maar grenzenoverschrijdend te vieren. Laten we vooral met elkaar lachen. Grenzeloos lachen. Carnaval is immers het feest van de narren. De omkering mag dan even regeren. Even elkaar een beetje voor de gek houden. Even zetten we alles op zijn kop. Altijd met respect. Waarbij natuurlijk de hoogste bomen natuurlijk de meeste wind moeten vangen. En dat brengt mij bij het college. Ja, gaat er maar zitten, ja. Ik ga ze eens even aan u voorstellen, ja. Maar ik zal voorzichtig zijn, per slot van rekening betalen zij het bier vanavond, dus... Ik stel ze graag aan u voor en bespreek dan ook even de toetsresultaten. U zult denken, de toetsresultaten? Ja, Cito wilde per se de toets dat die deze week werd afgenomen. De BCL en de SLV hebben ook bezwaar gemaakt. Niet zozeer om de datum dicht bij carnaval, maar ze bleken zelf collectief gezakt te zijn voor een eigen Cito-toets destijds. Maar terug naar de toetsen. Onze collegeleden... Ja, er komen er nog meer. Wacht maar. Ja, nou kon die. Ja, dat zijn... Ja. Dank je. Spontaan, ja. Nou, terug naar de toetsen. Onze collegeleden hebben allemaal verplicht de vastenavondtoets moeten ondergaan. Samen met de oudste universiteit van Limburg, de Narrenuniversiteit, is er namelijk een examen ontwikkeld. En die resultaten ga ik even bekendmaken. Ja. Mag ik u voorstellen aan Jasper Kunstelaars, gedeputeerde van Cultuur. Daar hoefde nou ook niet, hè. Blijf nou maar gewoon zitten, jong. Mag ik u voorstellen aan Jasper Kunstelaars? Goed zo, Jasper. Gedeputeerde van Cultuur, Erfgoed en Mobiliteit. En voor alle duidelijkheid, erfgoed en mobiliteit betekent niet met de schutterij Sint-Hubertus bij Tegelen de grens over te trekken om goedkoop bier in te slaan bij de drinkgoed in Nettentaal, hè? Dat je het weet. Maar Jasper komt dus uit Tegelen.
En die tweestrijd tussen Venlo en Tegelen die schijnt nog steeds sterk te leven. Veel mensen in Venlo hebben hun badkamer gelatext. Ze moeten er niet aan denken om hem te tegelen. En Jasper is ook onze dialectspecialist. Dus hij kreeg de toets met de vraag: het is zwart, hangt boven Kerkrade en begint met een J. En Jasper vult in: waarschijnlijk een meteorologische storing. Dat moet natuurlijk zijn een Jans-Roesje Witter. En dan ben jij degene die mij adviseert om Limburgse les te nemen. En cynisch vroeg hij ook nog: en lukt het een beetje? Dus Jasper, als die zich nog een keer minstens moeten bemoeien met mijn spraak, dan zei je dit met het voetje kweer in de bank, schijf getrokken wijpol. Maar desondanks, je was geslaagd. Ja, eens even kijken of dat ook voor Leo Fase geldt. Onze gedeputeerde van onder andere landelijk gebied, faunabeheer, IPO en natuurlijk vastgoed. En die dacht meteen, dat doe ik vast goed. Maar dan moeten we nog maar eens even zien. Nee, hij is een groot dierliefhebber. Elke week hebben we het erover. In de weer met de dassen, de reigers, de pimpernelvlinders, de bevers, de wolven, de bosvleermuizen, de heikikkers en het fokprogramma voor de eikelmuis. Kost klauwen maar geld, die beesten willen helemaal niks. Ik kan het, die doen het voor minder. En natuurlijk druk in de weer met de korenwolf. De kratte korenwolf staan op zijn kamer tot aan het plafond opgestapeld. En de CITO-vraag van Leon was: op welke plek in Limburg is het ongunstig investeren in vastgoed? En die had het goed. In Geleen, want gans Geleen waggelt. Waarmee ik de jubilerende Flarisse feliciteer met 7 keer 11 jubileum. Van harte gefeliciteerd. Maar ook Leon, geslaagd. Komen we bij Eliane de Molen. Gedeputeerde van onder andere bestuurlijke verhoudingen, onderwijs, arbeidsmarkt, regiodeals, Europese fondsen en nog van alles wat. Ze studeerde rundveehouderij aan de Has in Den Bosch, post-HBO Milieutechniek, rechten aan de Universiteit van Maastricht met 2 masters, Nederlands recht en globalization en law. Kortom, je kunt wel zeggen, ze heeft de school wel afgemaakt. Ja. Nee, Eliane is zeer ambitieus en breidt haar invloed fors uit. Inmiddels is het al gelukt om zo'n Hans prins te maken van Eckelrade. Hans, waar zit hij? Nou ja, hij zit er. Ja, waar zit je, Hans? Ah, kijk, dag Hans. Ja. Helemaal goed. Alleen, Eliane, nou wonen er in Eckelrade maar 535 mensen. Maar het begin is er. De verovering van de wereld begint altijd klein. Ze heeft ook een hond. Met Mechelse gedraaide pootjes. Die brengt haar elke dag de krant. Alleen de laatste dagen niet meer. De buurman heeft de krant afbesteld. Oh, dank je. Lekker. Tada. Oh. En de CITO-toets van de carnavalsvraag die we Eliane hebben gesteld. Met welke provinciebestuurder komt de carnavalsvereniging Eckelrade het best overeen? En haar antwoord was de gouverneur natuurlijk. Maar die snapte ik ook niet. Dus ik even denken. De vereniging heet de Braggeleren. Ik heb het even opgezocht. Het is heel netjes, aardig woord voor een prutser. Nou, dankjewel. Nee, dat hoeft niet. Nee, nou snappen ze het heel goed. Ja, goed zo, ja. Maar Eliane, je bent geslaagd. Met lof. Dan is daar Michael Teuts. Gedeputeerde ruimte, wonen, bodem en water.
Kortom, zodra je het provinciehuis uitloopt, zit je in de portefeuille van Michael. Aarde, water, lucht, alles. En aangezien hij dus de gedeputeerde is die over alles gaat, kunnen we hem ook overal de schuld van geven. Maar Michael is onze Benjamin. En natuurlijk maken we geen grapjes over je leeftijd, Michael. Maar ik wil straks wel even je polsbandje zien als je een biertje bestelt. Ja, van ons mag je best wel een biertje drinken, hoor. Maar je moeder belde en die zei dat ze het geen goed idee vond. Michael is trouwens de enige hier in het knoevelement die bij de uitnodiging er een briefje bij kreeg. Je hebt gegeten en je wordt thuisgebracht. Ja, en de vastenavondvraag die hij kreeg: welk dier past het beste bij de gouverneur? Ja, nou wist ik wel, ja. Een ezel. Maar het klopt wel. Ik heb namelijk een ezel gekregen. Een gouden ezel. Jawel, van de Heerlijkse Winkbulen in 2021. Dus het klopt, Michael. Je bent geslaagd. Nou, we zijn bijna rond. Nog 2 te gaan. Gedeputeerde Stefan Satijn, van onder andere Economie, Financiën en Bedrijfsvoering en Public Affairs. De man die dus over het geld gaat, de middelen. Zijn favoriete muziek is Nights with White Satijn. En de laatste tijd speelt hij ook verrassend vaak Hotel California. Zoals gezegd, de man van de middelen. Alleen zuinig. Zo zuinig. Hij staat met 1 kaars voor de spiegel en viert zo de 2e advent. Ja, dus er zal vanavond wel slechts een blokje kaas blijven vanavond. En dat zonder tomatenketchup. Want VVD'ers en tomaten. Mwah. Ja. En de vraag van Stefan was: in welke stad voelt een gedeputeerde van Financiën zich het meeste thuis? En u raadt het al, het Jokers Rijk. Conclusie: rijkelijk geslaagd. Ja, tot slot. Het is gewoon een kwestie van oefenen. Tot slot hebben we Mark van Galdenberg. Tja, Mark. Ja. Zal ik zeggen. Nee, Mark is gedeputeerde van Sociale Agenda, Handhaving, Energie, Klimaat en ook van Sport. En hij had mij de tip gegeven wat meer aan sport te doen. Nou ja, ben ik maar met denksport begonnen. Op hoog niveau. Ik puzzel op zolder. Nee, de man van de allermoeilijkste en de meest verschrikkelijkste vragen uit zijn tijd als lid van Provinciale Staten. Dus tegenwoordig als gedeputeerde mag hij alle moeilijke vragen nu van makkelijke antwoorden gaan voorzien. Ja, dat is toch wat anders, Mark. Maar u kunt het zich dus wel voorstellen. Velen zagen Mark destijds het liefst op een verkiezingsposter. Dan is hij draagbaar, geruisloos en makkelijk te verwijderen. Ja, hij woont er ergens in die gemeente Landgraaf en hij heeft nu aftershave met chloorreuk. Dan denken de mensen dat hij een eigen zwembad heeft. Ja. De CITO-vraag voor Mark als oud-basmeester die was: als het college kopje ondergaat, wie red je dan het eerst? De gouverneur natuurlijk. Geslaagd waren, heel goed, jongen. Top, man. Ja. Dames en heren, u merkt het wel, hier staat een hele trotse gouverneur. Trots op veruit de mooiste provincie van Nederland. En dan mijmer ik wel eens, als ik van het provinciehuis terugrijd naar mijn huis in Gennep. Dan zie ik de Maas glinsteren in het maanlicht. Dan omarm ik het ei van Sint-Joost. Dan hoop ik dat de tunnels bij de A73 verdomme niet dicht zijn. En glijdt Limburg zachtjes aan mij voorbij. In Gennep zie ik nog het licht branden
op de burgemeesterskamer. Hans werkt nog lang en hard en wil ook graag zeggen, hier brandt de lamp. En dan klinken die mooie woorden in mijn hoofd. Waar in het bronsgroen eikenhout dat nachtegaaltje zingt. Over dat malse korenveld het lied des leeuwerichs klinkt. Ik kom bij kans niet in slaap en verheug me omdat ik weet dat ik morgen weer opsta in Limburg. En dan wil ik maar één ding, in de auto stappen en naar het zuiden gaan. Hé, Lux, moet je daar niet eens een keer een liedje van maken, man? Lieflu, dank voor uw aandacht. Ik wens u een fantastische, alles overtreffende rood, geel, groene, geweldige vastenavond. Alaaf. Onze gastheer en gouverneur Emiel Roemer. Hebben we het ergste gehad. En gaan we over naar de huldiging van de winnaars. En we beginnen traditioneel met de winnaars van het Limburgs kampioenschap voor zaterharmoniekes. Dit jaar uit het dorp wonen harmonie heel centraal staat in het dorpse leven, in het verenigingsleven, waar het geweldig georganiseerd is en waar de muzikanten eigenlijk wie riepen appel aan de boom groeien. Ze laten het ook zien, want ze zijn dit jaar in IJsden de winnaar geworden. Ze komen op met hun eigen buitenmars. Boetenom, hier komt uit Obby aan de Maas niet te blazen.
Dat warm. Niet te blazen uit Obby. Ik wil niet vuil zeggen, maar ik denk dat het sinds 1958 de eerste zaterharmonie is met 3 lira's in het gezelschap. Waarvan 2 ernstig. Ene van die 3 lira's wordt bespeeld door een vrouw. En omdat we ook een vrouw in het college hebben die hier de medaille doet rekenen, maken we er toch een beetje, dames en van. Elian de Molen, mag ik dich vragen om niet te blazen uit Obby, symbolisch de eerste medaille om te hangen met de oorkonde te geven. Die zal van links komen. En dan wil ik even aan u vragen, wanneer is het LKZH 2024? 8, 9 en 10 november, zet dat alvast met rood cirkels in de agenda. Want het wordt in Obby georganiseerd en wat in Obby georganiseerd wordt, is ummergoed. Elian, de medaille. 1 medaille, symbool voor de rest. En de oorkonde zit er zuinig op en die gaat je nooit meer krijgen. En ik zie in Elian de Molen denken, hij heeft een ekkelder oog met zo'n zaterharmonie. Nou, die hebben ze daar, want die hebben we voor 2 jaar geleden niet gehad. De foto. Niet te blazen, opmars, buitenmars, direct rechtsaf. Maar anders kost het allemaal veel te veel tijd. En verder. Dankjewel, Lobby. Huub, ik ben even op zoek naar Huub. Huub is verstoken, maar Huub heeft gezag van tevoren wat daar, zeg maar, in dat smaalste gedeelte van Limburg allerlei gebeurt in Obby. En een beetje de honger. Ja, bijvoorbeeld in Limburg of in Einighausen of in Guttekoven. Er zit heel veel talent, toch? Daar zit heel veel talent. En het onwaarschijnlijk, je hebt de gouverneur horen zeggen, vastelavond is een feest van verbinding. En als we er vanavond in slagen om de wingbulen en de tempelaars aan één tafel te zetten, dan is dat een kleine sprong voor de SLV, maar een grote sprong voor Limburg. En zo is ook die samenwerking tussen Lummerig, Einighausen en Guttekoven, Huub. Ja, correct. Maar er komen een paar hele goede winnaars aan, toch? Er komen 3 geweldige winnaars aan. De winnaars van het Kenjer Vastelavonds Liedjesfestival 2024. De samenwerking tussen Lummerig, Einighausen, Guttekoven en ze heet Huub. Daar is me voorstellen. Sam, Saar, Lola. Sam, Saar, Lola. Daar komen ze, buitenmars.
gekke Spaß, da komm ich uit. En de rest kent mich de buimen, mijn jas, ik ook eruit. Maar ik ben nog eigenlijk niet moe, in de dief pas maar je vreugd. Vastelavond is mijn ding, hier is vis in een wijn. En ik zie stel kloer al in, vastelavond, wat heb ik zin. Vastelavond is mijn ding, wat is het, hier op het plein. En ik merk al in april, vastelavond is wat ik wil. Nu ben ik niet af te kuilen en mijn bed zweeft door de lucht. Daar denk ik dan in te wuilen, dat is vet, maar niet genoeg. Want ik vlieg naar gekke vissen her, als ik morgen wakker werd. Vastelavond is mijn ding, hier is vis in een wijn. En ik zie stel kloer al in, vastelavond, wat heb ik zin. Vastelavond is mijn ding, wat is het, hier op het plein. En ik merk al in april, vastelavond is wat ik wil. Kunt de pap, onze stoerijvis, zet de man, kom stappen, doe de zijvis. En wat ruim ik dan, wat ruim ik dan, wat ruim ik lekker dan. Vastelavond is mijn ding, hier is vis in een wijn. En je steekt er kloer al in, vastelavond, wat heb ik zin. Vastelavond is mijn ding, wat is het, hier op het plein. En ik merk al in april, vastelavond is wat ik wil. Vastelavond is wat ik wil. Vastelavond is wat ik wil. Ja, een groot applaus. Minimaal verdiend. Wat een kampioen dat is geworden. Gelogen applaus. En dan ben ik gaan denken, ja, als je zoveel jong talent hebt die zo goed kunnen zingen, dan is het eigenlijk veel leuker, sorry, leden van het college, om iemand die ook goed kan zingen, die ook jong is geweest, ook die medaille laten uitreiken. Eregas, Lex. Bijzonder moment, maar ja, dit is de toekomst van Limburg, toch? Dat bedoel ik. Ja, nee, ik vind het geweldig dat je in het dialect vastelovensliedjes brengt en dan op deze manier met zo'n performance en zo'n liedje. Oh, kijk eens hier, kijk. Ja. Er werd gewisseld. De oorkonde en dan denk ik in de fotograaf een grote foto, want dit is er een, ja, dit is wel bijzonder. Dat wil ze goed vastleggen. Kijk. Oh. Een groot applaus voor de winnaars van het KVL, Sam, Saar en Lola. We hebben ook nog een kleinigheidje voor meneer Roemer.
Applaus, applaus. Ja, en dan, beste mensen hier in de zaal en kijkers toe in Gans Limburg, gaan we gaan doen wat eigenlijk niet gepland is. En dat is niet omdat de gouverneur nog een buurt gaat doen, dat zijn voor, gelukkig voor dit jaar vanaf, zeg ik dan maar. Dat is weer leuk, mooi vroeg. Nee, we hebben een heel bijzonder moment, toch? Want... Beste mensen, het buurtredenen is onlosmakelijk verbonden natuurlijk met het Limburgse vastenavond. En dat blijkt vandaag en vanavond nog maar eens. En nu we het over buurtredenen hebben, wil ik toch even speciaal aandacht vragen en iemand naar voren halen die er vanavond is, die daar helemaal niet op rekent. Dat is altijd leuk. Maar Karel Fiddlers, wil je even naar voren komen? Ja, Karel. Zo zit je lekker in de zaal, zo sta je in één keer hier. Maar na 26 jaar heb je afscheid genomen als voorzitter van de Limburgse Vereniging Carnavalsartiesten, de LVKA. En daarvoor was je ook al 18 jaar bestuurslid en niet te vergeten, je werd 3 keer kampioen bij het Groot Limburgs Buurtkampioenschap. Dames en heren, hier staat dus een groot man uit de wereld van de Limburgse buurtredners. Een groot man die in onze provincie het gezicht was van de buurtkampioenschappen. En dat meer dan een kwart eeuw lang. Onder jouw voorzitterschap heeft de LVKA een duidelijke professionaliseringsslag gemaakt. Onder jouw aansturing ging de LVKA zelfs de organisatie van het Groot Limburgs Buurtkampioenschappen ter hand nemen. En je ging persoonlijk de voorrondes en de finale presenteren. En gezien de voorname plaatsen van het buurtredenen hier bij ons bij de vastenavond, stel ik vast dat jij een belangrijke fundamentele bijdrage hebt geleverd aan die o zo belangrijke Limburgse vastenavond, cultuur en beleving. En het behoud en het stimuleren van de Limburgse taal zijn inderdaad ongelofelijke speerpunten van dit college. En gedeputeerde staten zijn daarom ook zeer dankbaar voor wat jij allemaal voor onze provincie en met name rondom vastenavond betekend hebt. En wij willen je daarom vanavond daar ongelooflijk voor bedanken, maar vooral ook jou eren en onderscheiden. Want gedeputeerde staten van Limburg hebben besloten om jou te benoemen tot Limburger van verdienste. En ik citeer uit het besluit: uit waardering voor zijn langdurige inzet voor de Limburgse vastenavond en in het bijzonder voor het buurtredenen. Karel, van harte gefeliciteerd. Daar hoort van alles bij. Onder andere het tekenen van het grote boek, dat gaan we straks doen. En nog een prachtige plaquette, die krijg je straks. Want hier, dan kan hij tenminste ook niet kapot vallen. Maar hier heb je in ieder geval vast de oorkonde en natuurlijk een hele grote bosbloemen. Dames en heren, Karel Fiddler.
Karel Fiddelaars. En wat past beter als nou de benoeming tot Limburger van Verdiensten, datgene wat er met het opgezet, ook hier voor ons weer te zien. En ik vraag u, alle lui in de zaal, de gepaste rust, maar dadelijk ook de lachsalvo zet het eraan is, maar de gepaste aandacht voor de jeugdbuitenkampioen 2024. En wij vorig jaar hebben gekeken, de heeft hem al gezien, want het is een talent uit velden dat zich inmiddels steeds meer begint te bewijzen als vaste waarde binnen de Limburgse buiten vastelovend. Hier is Vurg uit het Riek van de Wuilens. Hij is namelijk ook jeugdprins geworden dit jaar. Dubbel applaus. Bram van den Omberg. Dag Humper. Ik ben het, Bram Bimbam, en ik ben kinderarts. Nee, geen arts speciaal voor kinderen, maar... Ik snap het zelf ook niet, maar sinds ik kinderburgemeester word, gewoon door allemaal deuren voor me open. En nou is de schuifdeur van de huisarts bij ons in het dorp. Ik zie niet trouwens ook een paar bekende gezichten in de zaal. Wat zit Stichtel te wiebelen op de stoel? Is die bloosontsteking nog zo erg? En wat trekt Stig in de snoet? En ze die oude steun zullen er niet uitgoten ze er niet erin is. En die diarreepillen die ik al heb geschreven, die werken hè. Ik rook ook al bij binnenkomst. Waar was ik ook alweer gebleven? Oh ja, bij de huisarts. Eerst moest ik een soort van proefwerk maken. Dus ik wilde dat in met mijn aanpuurt. Geslaagd, roept die assistente meteen. Niet te lezen, dus een echt doktershandschrift. Ik heb er een paar dagen mee mogen kijken. En onder ons gezag, volgens mij zien die dokters gaan niet zo slim als ze die zich voordoen. Die volgen eerlijk wel alles aan de patiënt. Wat is je geboortedatum? Och adres. Wat denk je dat je hebt? Wie heb je dat dan opgelopen? Na een paar dagen meekijken mocht ik zelf aan de slag. Toen kwam er een en dit laagde. Dokter, als ik heel druk heb ik pijn. Als ik heel druk heb ik pijn. En ook als ik heel druk heb ik pijn. Dan weet ik het al, zei ik. Dan is die vinger gebroken. Bram van den Omberg. Oetvelde. Bram blief staan, want de wedstrijd gaat gebeuren. Hè? Medaille, oorkonde. En de enige die het recht heeft om tegen een medaille om te hangen van al die lui die nu, zeg maar, ik kan ze vergeten, bij gedeputeerde staten zitten, is de enige echte Wuilens. Binnen gedeputeerde staten. Dat staat nu van, dat staat alle, maar dan mag nu vanzelf komen kijken of het zelf ook weet. Een spannend moment. Jasper Kunstelaars. Dat is van Tegelen. Eigenlijk veel het zijn oordeel. En je ziet hier achter mij de fantastische vastenavondsposter. 75.000 plekken, slechts 75.000 plekken hing er voor de raam. Volgens mij als ze er 750.000 hadden gemaakt, had hij er aan gans Nederland gehangen. Maar je ziet ook op de tafels
als je goed kijkt, in veeltjesvorm, 2 prachtige kunstwerken. Dat is het wat we nu hebben toegevoegd aan het knoevelement. Dat zult je misschien komende vastenavond her en der terugzien. Dat zijn namelijk 2 prachtige veeltjes die gemaakt zijn door 2 kunstenaars die ook in de zaal aanwezig zijn. We hebben namelijk een nieuwe categorie toegevoegd, niet alleen maar in de poster, maar ook voor kunstenaars met een beperking hebben we gezegd, willen we gaan doen op een knoevelement. En dat doen we vanaf nu door ieder jaar een veeltje hier op de tafel te liggen. En wie gezegd, het veeltje gaat ook in de rest van Limburg rond. Dus op die manier schenken we ook door aandacht aan. Dus met andere woorden, Thijs, ja, ik durf wel binnen te zeggen van leven vastenavond, toch? Ja, en we staan steeds weer open voor het nieuws, want het TVK heeft dit jaar voor het eerst, neven het gewone liedjesconcours voor de jongeren, ook het VKVB georganiseerd. Het vastelavondsconcours, ook voor jongeren met een beperking. En ook daarvan, dit college gezag, ook dat maken voor onderdeel van dit knoevelement. En de winnaar daarvan gaan we vanavond ook met z'n allen knoevelen. En dan staat voor ons Oetremun. De nu let op, Oetremun. Mick Leijendekkers als de winnaar 2024 van het VKVB. Butenmars op mars. Leef vastelovend, niks helpt mich nog thuis. Schoi ik door de schoten, schming die op besluit. Ik ben vastelovend, 3 dag aan een stuk. Geef me geen zo'n geliek, ik lach en vul me kriek. Met deze dag stroom ik van geluk. De middag en de avond smelten samen schoon in één. En zitten rein de glazen hoofd en dansen om de Rijn. Het is overal gezellig, neem eens wild naar huis toe kom. Dan denk ik bij mijn eigen, moet het nog lang bestaan. Ik leef vastelovend, niks helpt mich nog thuis. Schooi ik door de schoten, schming die op besluit. Ik ben vastelovend, 3 dag aan een stuk. Geef me geen zo'n geliek, ik lach en vul me kriek. Met deze dag stroom ik van geluk. Hij zat de hermen niet blessat, de avond in de nacht. Een clown die kust een engeltje en een omschiet in de nacht. Zo is er overal gaat los, veel lachen ons gedaan. Dan denk ik bij mijn eigen, dit neemt mij niet meer aan. Ik leef vastelovend, niks helpt mich nog thuis. Schooi ik door de schoten, schming die op besluit. Ik ben vastelovend, 3 dag aan een stuk. Geef me geen zo'n geliek, ik lach en vul me kriek. Met deze dag stroom ik van geluk. Ik leef vastelovend, niks helpt mich nog thuis.
schuld. Ich bin vastelovend 3 dagen aan een stuk. Geef me geen zo'n geliek. Ik lach en voel me kriek. Met deze dag stoor ik van geluk. Geef me geen zo'n geliek. Ik lach en voel me kriek. Met deze dag stoor ik van geluk. Dank u wel. Mick Leijendijkers Oetermeun. Winnaar VKVB 2024. Mick, we hebben geen gedeputeerde Oetermeun. Niet geluk, die is run. Rijmt. Maar we hebben wel alleen uit Bezel, deze het ook voor. Dan komt hij van Bezel doen voor dichte medaille om te hangen. En de oorkonde te geven. Als ze niet met me op de foto wil springen, moet het ook eerlijk zeggen, hè? Dat hoeft het niet. Foto is geluk. Super. Zo. Hup. Oh ja, eerst buitenmars. Ja, heel goed. Ja, dan gaan we stiekem een heel klein beetje richting Brabant. Niet om de gouverneur te pleasen, maar omdat daar ook ontzettend veel talent zit. Wat we gelukkig in Limburg hebben, wat niet de grens overgaat. En het is voor het knoevelement, volgens mij, ook weer in het primeur. Want we hebben ze nog nooit uit Nijweert hier gehad. Nou, sterker nog, volgens mij is het zelfs Nederweert eind. Nog beter. Nog beter. Ja, kijk, daar, 10 punten. Ik hoor het applaus al. Ik denk dat je gelijk hebt. Ik hoop het. 2 meisjes. Eén die staat links, de andere staat rechts. Zo noemen ze zich ook de winnaars van het TVK 2024 uit Nijweert eentje. Links, rechts, buitenmars, opmars. Wat voor sterrenbeeld bist ik? Ik zou het echt niet zeker weten, maar weet ik wel dat van dich. Ik denk niet dat ik in horoscopen geloven kan, maar een sterrenbeeld, daar ben ik zeker van. Mijn sterrenbeeld. Stop.
Ja, super. Ik denk dat Helene Fischer langzaam maar zeker kan afgooien. Want pensioen zit eraan te komen als het zo doorgaat. Dames en heren, links, rechts, groot applaus. Ja, dat is maar één immers gepast om dat te vragen in het college. Dat is namelijk de gedeputeerden die zich bezighouden in het dagelijks leven met de jeugd. Dus ik zou willen vragen, gedeputeerde van Kaldenberg, de eer om de oorkonde en de medailles uit te reiken. Ja, super. Dankjewel. Oh, je wil nog iets? Ja, zeker, dat mag. Dat is het voor. Dat is ook je kampioenschap, hè? Ja, Emiel Roemers, dus ik even naar voren kunnen komen. Wij heten namelijk links-rechts. En we hebben dus gehuurd dat ze soms een beetje moeite hebben om te weten of ze voor de linkse partij is of voor de rechte. Even omdraaien. Dus wij hebben voor deze sjaal. Dan hebben ze altijd ons bij en wij zijn links-rechts. Super, dankjewel. Butemars. Yes, super. Thijs, we gaan door naar de volgende, toch? Gang ik er maar eens even goed voor zitten. Voor de volgende kampioen. Het is wel zo'n moment dat de lui in de zaal de rust en de aandacht moeten hebben voor de volgende kampioen, de aankomt. Minder uitbundig springend als die meisjes van Tjus, zal ook de lijf niet van doen hebben. Want Huub weg overkrijgen. Ja, immers, denk ik heb veel vrije tijd, dus ik zoek me een nieuwe hobby. En ik moet zeggen, het is wel een bijzondere hobby. Een bijzondere hobby. En ik heb ook een goed roggel. Ja, goed. Ook dat nog. Ook dat is een bijzonder. Ja, ook dat is bijzonder, ja. Dat is voor. Hebben we niet die geloof die van roggelen. Nee. Uit roggel. Kump. Voor u, voor ons, ook voor de lui toes. Degene die het buitenkampioenschap 2024 naar zijn handje heeft gezet. Hup, we krijgen voor... Onze hulpbestoor van Bilze, de komt er hier. Buitenmars opmars. Als ik dat hier zo zit zitten, hè, dan loopt de toch weer eens hier eens even bij je. Hè. Ja. Die stuiter dan, hè, Limburg Got Talent. Ja. Hulppastoor Harry Bruintjes in de broek.
pas gepensioneerd, geen kloten te doen. En vanavond begon ik mij al aan de nagel te bieten, hè. Ja, aan de 10. Ja, de knobbelt ze gaat langer op en dan zit je ook wat meer kalk in, hè. Ja. Ik kon die kerk eens een eindje helpen, dat de jongens gaat meer met de tijd met gaan om de tempel weer eens vol te krijgen. Ja, de hoofd maar een hobby te hebben, hè. Ja, maar ik was nog eerst even bij Frans in Rome aan geweest om hem dat te vragen. Had ik hem nog een duurske nonnenfoto metgenomen? Oh, zag er die zenig nog een scheer. Als ze maar niet te oud zien, hè. Ik zeg, in deze kind zich nog eens met die gerust hart in kniepen, zonder dat ze morgen in een gezet thuis of het noeds hebt gehoord, ja. Ja. Maar achter mankeert ik verder niks achter. Ja, ik zeg, sinds een paar dagen ben ik het aan het druppelen, hè. Oh, zachter, dat is helemaal geen ramp, want ik druppel al 12 jaar. En om te voorkomen dat ik vroeger in mijn kleden na te plek kreeg, doe ik er met een geiten wollen sokken meer. Maar ik zeg, dat hoef ik niet. Ik zeg, ik druppel de ogen. John van Bilsen, hoe droggel. Het leert je gewoon eten. Nooit met de volle mond kallen, zegt mama altijd. De pottentoot. De pottentoot komt zich de medaille omhangen. Ja, de beste mensen één en de blies dat er komt. Michael Teuns. Hij is oud-voorzitter van Cesar, de voetbalvereniging. Gewend. Gewend aan medailles uitreiken, oorkondes uitreiken. Weer een schoon foto. John van Bilsen, buitenkampioen 2024. Opmars, buitenmars. Over de rode loper. Terug geklommen de waal, die hosties. Mag ik dat zeggen? Ja, vooruit, hè, vooruit. Thijs, ik heb een raadsel voor dich. Een vastelovensraadsel. Wim heet niet 1 keer, niet 2 keer, niet 3 keer, niet 4 keer, maar nog vanavond 5 keer op dit podium als kampioen gestaan. Ja, dat is niet lastig. Eigenlijk niet lastig. Ik bedoel niet de gouverneur of de vorige gouverneur of de gouverneur voor de vorige gouverneur, maar, nee, maar het gaat de niet om de kampioen. winnaars. En de winnaar. Het gaat niet om de winnaars, het gaat om echt volk. En het enige die na vanavond kunnen zeggen dat ze 5 keer hebben gestangen. Ik merk overigens op dat degene die met geholpen heeft om een liedje te schrijven nog nooit een medaille heeft gekregen die gesteld wordt voor dit jaar dat anders gaan doen. Dat er voor de 5e keer ook nog een medaille gaat krijgen. Maar dat even tussendoor. De enige die dat is gelukt. De kampioenen van Den Haag. Oog. Vriend, best de laatste run. Kijk. Zo kunnen we nog wel even doorgaan. Zullen ze maar gewoon aankondigen? Dan stoppen we hier morgen nog als we alle kampioenschappen afgaan. Opmars, buitenmars. Voor Spik en Span. Yes. Goedenavond Maastricht, niet gaan zitten, niet gaan zitten.
Niet gaan zitten. Niet gaan zitten. Leef, vrienden, vriendinnen. Snap ik eens even lekker onder de arm. Je zult mij niet gehoord hebben. Snap ik even onder de arm. En schulkel met. Op de winnaar van het Limburgs Vastelavondsliedjes concours. We beginnen links. Vaste nacht. Links. Dat is deze kant. Links. Ja? Ook voor de blauwe shoot. Links. Ja? Dan gaan we aan. Links, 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 links. Links! Rechts. Links. Rechts. Huis met een rondje noerenveer, het zure carnaval. De nacht is nog zo lang, door de straten schalt. Toen denkt het wordt nooit beter, maar die hart werd bescheid. Die hart vult wat vannacht weer, kom ik eens schoekelen. En een s'avonds rond je uur of 10, de lampjes aangegaan. De vrouw die van de joekskipel op het tafel staat. In een handje pilsje, in een hangere de prins. Ik heb nu al welke passie met de mens. Want deze nacht is net op gang. Dan gaan we. En Limburgse nachten, die hand komt er nog in. Hey, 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 hey. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Zou nooit gedacht dat wie de hemel zo verschieden. Zo kan de zon weer niet verdwijnen. En dan hebben we ons aan. Hier die paraat, veel vaste lopen, vaste. Die hand er nog in, die hand er nog in. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Wat? Het is 11:12, de start van vaste nacht. Begint vandaag vanzelf met een levensgrote kracht. De prins gaat door de tafel, ook de joekskapel gaat plat. Ze hebben al de juiste tongjes van Robben. Want deze nacht is gewoon op gang bestreden. En Limburgse nacht is in. Die handen nog, die handen nog in. Ho, ho, wat een nacht. Ho, wat een nacht. Zou nooit gedacht dat iedereen ons zo verschieden. Zo kan de zon weer niet verdwijnen. En dan hebben we ons lang. Hier die paraat, we vasten op een vaste nacht. Die handen nog in. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. We gaan een beetje zakken. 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 Is 8:13. Ja, dat is makkelijk, zeg. Dat wil ik ook, dat is waar. Du denkst, het wordt nooit beter, maar die hart werd bescheid. Zakken, zakken. Die hart wil wat vannacht weer. Kom ik heen. Kom zingen. Oh, wat een nacht. Zingen. Oh, wat een nacht. Gauw nooit gedacht dat hier de hemel zo verschijnen. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Gauw nooit gedacht dat hier de hemel zo verschijnen. Zo kan de zon weer niet verdwijnen. En dan hebben we ons lang. En nog een keer gebracht. Hiep, hiep, paraat, voor vaste lopen, vaste nacht. Hiep, hiep, paraat, voor vaste lopen, vaste nacht. Hiep, hiep, paraat, voor vaste lopen, vaste nacht. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Limburg, de wordt geweldig. De voorspringers van nationaal. Ja, la, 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 ja, la, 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 la. Zingen. Ja, la, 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 ja, la, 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 la. Zingen. Ja, la, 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 ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Dankjewel. Altijd even goed willen het toegeven, dat is gewoon. Oetsusteren, Spikkens van winnaars van de LVK 2024. En ik denk dat het gepast is, omdat er toch de bühne op moet komen voor het dankwoord, dat Geer de medaille gaat krijgen van onze gouverneur. Dat liep me een Joan eer, ook van de gouverneur, een Joan eer.
Jos Wakkers, kom ook even naar boven. Jos, ja, de kumper. Sommige jullie moesten niet, sommige jullie moesten wel vergeten, maar sommige jullie moesten niet vergeten. En dit jaar gewoon voor Jos Wakkers niet vergeten. Voor zijn bijdrage aan volgens mij 3 van de 4 winnaars, zeg ik dat goed? Ja, kijk. En dan krijgen ze een medaille. Eerder ook niet. Eerder ook niet. Huub, dan stel ik voor dat we spik en span begeleiden met de buurtmars opmars. Al die winnaars nog niet vertrekken. De ganse zaal overigens nog niet vertrekken, want we krijgen daar nog een zeer onverwachte toegift. Er gebeurt nog van alles. Maar voordat het zoiets is, opmars, buurtmars voor spik en span. Met Jos, alle 3 tegelijk, het liefst. Jongens, blijf er ook even kallen. Hè. God, nu, ik was al bang dat ze volgend jaar de gouverneur met slepen voor een liedje. Dus ook een beetje goed. Ja. Dames en heren, we zijn aan het einde gekomen van het officiële gedeelte. Het huldigen van deze fantastische kampioenen. Ze zitten daar allemaal op een rij. Geef ze nog één keer allemaal een oorverdovend applaus. Onze kampioenen in Limburg.